Yeah. Zo, het is kapjes. Nou, daar gaan we dan. Wat zien we daar? Oh, kijk. Het is een lode waterleiding. Oh, zo'n afgeknepen waterleiding. Oké. Je moet niet claustrofobisch zijn hier zo. Zo. Oké. Hebben die kip. Hij ligt daar. Oké. Abdoe! Kun jij even het water afsluiten, want ik zie al wat er aan de hand is. Ja? Doe maar eventjes. Oh, hij ligt echt behoorlijk hoor. Zo. Kijk, daar stopt hij op. Oké. Het is lekker nat hier. Abdoe, geef mij even een zakje als je wilt. Ja. Het is echt zeiknat hier zo. Geef maar. Even een mooi bedje zo, hè? Oké. Nou, dat is mooi. Wat hebben we nodig? Ik ga even de juiste spullen pakken. Ik heb in de auto een overgangkompeling. Zo hoef ik niet te solderen, want het is best wel lastig om hier te gaan solderen met al die balken en binten. Als ze zo in de fik vliegt, dan ben je gewoon het haasje. En je moet ook nog een keer daaruit komen. En als de fik te snel gaat, dan mag je zelf bedenken wat er kan gebeuren. Oké, gaan we nu even. Ga ik even spullen pakken. Dat is een beetje. Kijk eens, een oude zaag. Antiek. Die gaan we eens even weghalen. Want er zit een hoop rotzooi hier. Dat gaan we eerst even weg. Gaan we dan iets lekkerder kunnen werken. Oude cv-buis. Ja, een oude gasleiding. Die kan weg. Oh, heerlijk dit zeg. Eerst even hier doorknippen. Even kijken, wat lekt er nou? Ik heb het draaien. Kijk, ze hebben hem afgeknepen met een waterpomptang en hier gesoldeerd. Best wel linkerboef moet ik eerlijk zeggen. Waar die afgeknepen is, daar is hij gaan spuiten. Dus ja, niet helemaal lekker. Even kijken. Even de spulletjes. Hij gaat goed. Komt een beetje water uit. We hebben echt het mooiste beroep. Hè? Maar ik heb vandaag wel een laag beroep. Ik zit helemaal onder de vloer. Abdoe! Lekker hè daarboven. Gaat prima. Dit ligt beter dan mijn bed. Zo. En dan gaan we deze koppeling gebruiken. Super koppeling. Hiermee kun je gewoon lood klemmen en je hoeft niet te solderen.
En ik heb er eens eerder een video over gemaakt. En ik blijf dit gewoon super handig vinden. En dit moet je altijd, hiervan moet je altijd een stuk of 4, 5 koppelingen in je bus hebben. Ze hebben dus in verschillende maten. En dan weet je altijd, als je zo'n situatie hebt, dat je hem altijd kan gebruiken. Want solderen, hier beneden, gaan we niet doen. Hè? We moeten wel goed stof vrijmaken en dat er geen zandkorrels ertussen zitten. Want dat vergroot de kans op lekkage heel erg. Nou, laat even weten in de comment wat je van vindt van dit werk. Vind je het nou super gaaf of vind je het juist eng? Want ik zie overal spinnen, ratten, muizen, loodgieters. Er ligt eentje daar. Is weliswaar in een skelet overgebleven. Ja, daar kom je ook wel eens tegen onder de graafruimte. Ja, ik moet wel lol hebben hoor, hij. Ja, ik heb even mijn handschoen even uitgezet, want die zitten vol met zand. En die wil ik niet op mijn koppelingen hebben. Nou, dan gaan we deze even losmaken. Zo. Dan kan die daar overheen. Dan kan deze ring zo erop. Kan zo erop. Je moet echt goed uitkijken dat er niet zand ertussen zit. Zo. Zo. Nou, die zit er overheen. Dan kan deze op. Zo. Dan kan ik hem aandraaien. Zo. Dan hebben we hier een schroefbusje, een vlakke koppeling. En dan kan er gewoon een fiberringetje erin, zo. Op deze manier. En die kan er zo op. Ik ga niet een koninkje gebruiken. Dat werkt niet echt lekker, want deze schroefdraad op die verloopkoppeling is ook recht. Zo. Dan ga ik die andere even een beetje aandraaien. Niet te vast. Dan ga ik mijn telefoon. Dan gaan we nu buigen. Oh, wat gaat het hier goed? En dan gaan we een klein beetje op gevoel doen. Ik denk dat hij zo voldoende is. Gewoon iets afkorten. Dan gaan we daar even afknippen. Je kan zeggen wat je wilt. Het is wel zwaar werk, maar het is toch wel super gaaf om dit voor elkaar te krijgen. Je weet gewoon, het is gewoon lastig. En er zijn weinig mensen die dit durven. Zo, dan gaan we deze inzetverloopje gebruiken. Super handig. Je gaat er zo op. Deze zo erop en dan breek je hem. Het is een breekkoppeling noemen ze het ook wel. Ja. Zo. En zo heb ik hem. Zo. Op doe! Water kan erop, ja? Zo. Nou, het water zit erop. We zijn lekker aan het spoelen. Ik hoop dat je deze video leuk vond. Vind je hem leuk? Geef een dikke duim omhoog. En ben je nog geen abonnee? Abonneer op mijn kanaal, dan blijf je op de hoogte. Voor nu, bedankt voor het kijken. En tot de volgende keer. Bye! Dan gaan we de spulletjes opruimen.